Ja, ik heb me aan jou getoond als een alomvattend God. Niets gaat aan mijn aandacht voorbij. Alles is in mijn hand en uit mijn wil. Ook jouw leven heb ik geregisseerd. Wees niet verbaasd, maar verwonder uzelf over hetgeen ik in u bewerk. Uw nederigheid is een uitwerking van mijn grootheid in u. Ja, verwonder uzelf en sta versteld over de grote dingen die ik aan u toon. Het zal u klein maken. Maar tevens zult gij groot heten. En het zal u verbazen. Zo ben ik. Ik doe hetgeen niemand verwacht. Ik geef wat niemand durft te vragen. Ik doe werken waar niemand van durft te dromen. Ik ben een God van verrassingen, maar ook een God van vertrouwen. Want je zult moeten erkennen dat ik je alles van tevoren, voordat het geschiet, bekendgemaakt heb. Ik heb je daar van niets onthouden. Ik heb mezelf als een vriend betoond en mijn hart met jou gedeeld. Ja, wees verbaasd en verwonder jezelf dat ik je niet vergeet in al mijn werken. Je zult als een teken zijn, een teken van mijn werken. Mijn hart zul je verklanken, mijn stem vertolken en diegenen zullen verstaan die ik daartoe gegeven heb. Te verstaan. Ook zij zullen verbaasd zijn en zich verwonderen, want wat niet mogelijk leek, heb ik mogelijk gemaakt. Ze zullen het niet kunnen begrijpen, ook jijzelf zal het niet begrijpen, maar zij en jij zullen zich verblijden en verheugen in mijn almacht. Ik die het onmogelijke mogelijk maak, die tot aanschijn roept wat er niet lijkt te zijn. Tot vervulling doet komen wat reeds lang verloren leek te zijn. Dit ben ik. Ik, de Heere, Heere, doe deze dingen. Ik doe datgene wat niemand verwacht en niemand voor mogelijk houdt. Zelfs jij niet. Jij wilt geloven, maar je hebt reserve. Maar ik zal je tonen mijn almacht. Ik laat me niet opleggen wat ik denken moet en doen zal. Ik ben soeverein. Ik ben die ik ben. Ik ben een rechtvaardig God. Ik zie niet aan wat voor ogen is. Ik zie het hart van mijn kinderen. En ik houd van mijn kinderen. Ik vertroost mijn kinderen na de pijn die ze hebben opgelopen door niet aan mij te denken. Maar ik ben een God die niet blijft toornen. Nadat mijn kinderen zich aan mij hebben betoond datgene te zijn wat zij zijn in mij. Zal ik dan het oordeel handhaven? Zal ik niet veel eerder genezen en herstellen en datgene geven wat ik mij in het begin heb voorgenomen? Ik houd van mijn kinderen en wil hen bedouwen met het beste van wat ik heb. Mijn kinderen en niemand zal mij in de weg staan datgene te doen waartoe mijn hart mij leidt. De liefde voor mijn huisgezin doet mijn verbolgenheid over de zonde vergeten als hun reinheid openbaar wordt in hun zoonschap. Want daartoe ben ik gestorven en opgestaan. Zal ik de vrucht daarvan versmaden? Zal ik mij niet veeleer verblijden in het herstel van mijn huis? Zal mijn liefde daar niet voor eeuwig blijven? Ik ben God en jouw vader. Ik zal herstel geven, nu, en ik zal niet uitstellen. Ja, verbaast u en wees verwonderd.